De laatste dagen van het jaar komen er weer aan en dat budget bij vuurwerkfabrikant Schuurmans in Ljouwert topdrokte. Er worden deze dagen oerwoeren maken en er is extra meenskracht in hier om alle bestellingen op tijd de door te krijgen. Ook wiselijk druk. Als je dat we hier nou maar een 24 man rondrennen, dat we s'nachts tot 12 uur bezig zijn om alles voor te krijgen. Op dit moment ben de jongens aan het laden met zandje trailers. Dus het is echt druk. Je zou denken dat het door de crisis minder geld uitkomen wordt om vuurwerk, maar de verkoop zit het hier toch in de lift. Tot nota wat wij weten is, zit er een plus in van tussen de 5 en de 6%. Hoe verkleden je zoks? Ja, eigenlijk is dat net verklaren. Als we zeggen naar het economische beleid in Nederland en de recessie die we met z'n allen hebben, zoen je dat er juist minder verkocht wordt. Er moet dit hier ik zwidder vuurwerk verkocht worden. Dit binnen elke dag dan ik de hits van het hier. Dan praten we vooral voor de jeugd over de shocks die heel erg in touw zijn. Onze nieuwe Supershock is een nieuw artikel voor het eerst in Nederland gebracht. Het ziet er echt sensationeel uit. Dan natuurlijk hebben we de Shockwave artikelen waar we praten over de 24 gram per tube. Echt maximaal vult, Diamond Collection maximaal vult. Dat zijn echt de items voor dit jaar. Ik bij de vuurwerkgigant in Friese rent het stwarm maar bestellings. Wij hebben een voorverkeer, ik mag een 20% hebben meer verkocht dan verleden jaar in het voorverkoop. Ja, waarom, dat weet ik niet, maar het rent gigantisch kist van zeggen. Een trosnee huishouding jouwt tussen de 60 en 70 euro uit, zo'n pakketten. Het risico van verkeerd uitsteken van vuurwerk bloot vanzelfs altijd. Om de band te bescherming jouwt de gemeente het beeld daarom vergees vuurwerkbrillen voort. Ja, ik heb gehoord dat er jaarlijks meer dan 20 oogslachtoffers zijn in de Oudejaarsnacht. En ik wil graag niet dat dat kinderen uit het beeld zijn. Ouders die moeten zorgen dat hun kinderen beschermd de straat op gaan. En wij helpen daar en dragen daar een steentje aan bij. Morgen begint de vuurwerkverkeer in de winkels. Audis die van 10 uur oud, maar het uitstutsen worden.